Thijs, je hebt nu net het pakket ontvangen van Float Plus. Ja, Pro 2. kunnen we lekker gaan varen, lekker vissen. Uitpakken en kijken wat erin zit. Nou, lader, zakje, nadertje, de motor en het systeem. Met een lange kabel. Kijk, deze kan weg. Ja, ABB. nou, alles bij elkaar. Systeem, motor, oplader, kabeltje, clipjes. Ja. Gaan we zo kijken hoe dat allemaal werkt. Even aansluiten.